Er zijn zoveel leuke dingen die je kan vertellen, ja, ook over je eigen werk. Wat ik zeg, het reizen naar China en Taiwan. We gaan elke keer met andere collega's. Ja, en die maakt altijd wel weer wat mee daar. Ik ben Robert van Al. Ik werk sinds december 2012 bij Van Raam in de functie als inkoper. En ik verzorg bijna alle inkopen vanuit China en Taiwan. Wij zorgen met onze inkoopafdeling dat alle materialen die we nodig zijn binnen het productieproces, montageproces, dat die ingekocht worden. Nou, er zijn eigenlijk wel meerdere dingen. Als je kijkt naar collega's, het is een fijn bedrijf om te werken. Heel veel bereidheid van iedereen om elkaar te helpen, juist nu wanneer je problemen hebt qua verkrijgbaarheid van onderdelen. Iedereen denkt mee, iedereen wil graag meedenken. Als ik kijk naar mijn eigen werk, het is enorm dynamisch op het moment. Natuurlijk zijn die lange leeftijden is lastig, het is moeilijk, maar om het steeds te kunnen oplossen, daar zit wel een hele grote uitdaging in. Nou, wat ik al zei, mijn pakket bestaat voornamelijk uit inkoop vanuit Azië en China, Taiwan voornamelijk. Daarna toereizen, die mensen ontmoeten, die fabrieken bekijken. Ja, dat is echt wel... Misschien dat wij vanaf de computer makkelijk alles kunnen regelen en heel vaak wordt er gezegd van, maar dan koop je toch even iets meer in. Kijk, je groeit en of je nou 100 bestelt of 200 bestelt, het is maar, op de computer is het een half minuut werk. Alleen in de praktijk is het natuurlijk hartstikke moeilijk om continu te zorgen dat die aantallen die we willen maken, dat die ook binnenkomen. Dus ik denk dat het een voordeel kan zijn dat het werk relatief makkelijk zou moeten zijn. Of dat je makkelijk aantallen kan ophogen, maar ja, er zit heel veel achter wat het moeilijk maakt. Nou, ik weet niet of dat er eentje is. Ik denk dat het wel, er zijn meerdere momenten. Ik vond het feest, het openingsfeest was echt fantastisch. Maar ook toen we op de Eurobike waren, dat is denk ik dan 2 jaar geleden, dat we met de chat de prijs wonnen. Ja, dat zijn natuurlijk wel echt mooie momenten. En daarbij, ik vind alle Van Raam feestjes, die zijn altijd gezellig. Op dit moment zag ik de Easy Rider 3. Nou, er zitten wel weer wat nieuwe technologieën in. Dus voor het eerst een hydro-vormende buis zit erin. Het is echt wel een super mooie fiets. Het design vind ik heel mooi. Het is een fiets wat je, mensen van 15 tot 85 kunnen erop fietsen. Het is heel breed inzetbaar. Ik vind het echt, hij fietst heel fijn. Ja, hij ziet er gewoon fantastisch uit.